Het leven is waard om geliefd te worden. Het ligt er alleen maar aan. Wat maakt u ervan? Wanneer u vrede zoekt en waarlijk, denkt u dan alstublieft niet dat Amstelbier of Heinekens of Vollenhoven of weet ik veel u dat geluk kan geven. Maar alleen maar God in uw leven deze blijdschap kan schenken. Van achter een klapdeur dringt het gedempte geluid van een jukebox naar buiten. De Cotton Club, een café met een naam die aan een vermaarde negerkroeg in New York herinnert. De vergelijking is slechts toevallig. Deze Amsterdamse pleisterplaats van de zwarte schepelingen en soldaten is genoemd naar een negermuzikant, Teddy Cotton. Hij trouwde met de dochter van de baas die al 15 jaar dit café drijft. De jukebox, 6900 gulden à contant en volgestopt met 78 toerenplaten, vult de Cotton Club met het ritme van de jazz. Voor een dubbeltje kiezen de negers hun eigen klank en kleur. I love that girl. Een neger zingt de blues met het natuurgeluid dat zoveel van deze stemmen typeert. Vele van de zwarte schrijvers brachten zij zelf mee uit het land waar de bakermat van de jazz ligt. Voor $1 per stuk doen ze van de hand. Vrije Volk, 1955. Je had een paar Amerikaanse soldaten die hier kwamen om te hosselen, ze dachten dat wij, die zwarten die hier waren, dat wij dom waren. Dus ze kunnen ons pakken, maar het ging altijd andersom. Ja, het ging altijd andersom. Ja. Hoe deed je dat? Dus soms gemerkte kaarten. Of soms zit een vriend van jou helemaal daar, maar hij kijkt in die man zijn handen. Dan krijg je wenkie, zeg die moet je niet gooien, anders verlies je. Of hij heeft dat in zijn handen, dan ga je erop wachten. Op die manier, weet je wel, als we hem uitgekleed hebben, dan gaan we delen. Hij gooide een vriend van mij, is ook een vriend van hem. Hij gooide hem vol met whisky. Neem nog één. Die jongen dronken wordt. En hij had zo'n geld gewonnen. Hij deed het wel. Ik ben niet opgegroeid door mijn vader, dus mijn vaders zuster heeft me grootgebracht, een tante van mij. Die waren te streng, ja. Wat mocht je allemaal niet, wat je wel wilde? Ik mocht niet op straat spelen, ik mocht helemaal alleen maar leren, weet je wel. Binnen blijven. Zondag binnen blijven? Zondag binnen naar de kerk. Psalmen zingen? Ja, zondagschool. Hij had strenge ouders, dus hij moest gelijk thuiskomen. En dan bleef hij gewoon spelen tot laat. En dan kreeg hij op zijn donder. Kreeg hij op zijn donder. En toen begon je opstandig te worden? Ja. Ik liep met hele andere vrienden waar mijn ouders niet van hield. Jongens die je naar de verkeerde kant wil brengen. Dus hebben ze me hier naartoe gestuurd. Dus die gaat wat leren in Nederland? Ja, maar toen ik hier kwam, had ik niemand die op mij kon letten, weet je wel. Toen ging ik nog erger worden. En mooie foto's gemaakt en opsturen. En wij daar die het niet weten, die denken,
Jezus, jongen. En hij was daar, kijk wat hij allemaal heeft. Sommige van die jongens die gingen naast hele dure auto's geweldige mooie foto's maken. Oh ja, en die niet van hun waren. En niet van hun waren. Maar wel een mooi pak aan. Een mooi pak aan, weet je. Wat hier gewoon was. Maar toen, als je dat allemaal zag, dan dacht ik, oh Jezus. En hij is pas daar en kijk wat hij allemaal heeft. Wat ik hier kon ik niet in Suriname uithalen. Want hier had ik stoutigheid en ik had 3 à 4 meisjes. In Suriname had ik nooit een verkering. Want? Mocht niet. Niet dat het niet mocht, maar ik dacht altijd aan weg. Ik wil naar Amerika of naar Nederland. Suriname was ook een beetje preuts hè, in die tijd, of niet? Nou, niet Niet in de praktijk. Niet in de praktijk. Niet in de praktijk. Niet in de praktijk. Want er waren toch heel veel kerken in Suriname? Ja, ondanks die dingen, zodra je van de kerk ging... Kijk, als je naar de kerk moet, dan hou je je echt bezadigd. Maar zodra je van de kerk komt, dus dan heb je je plicht al gedaan... Dan is er gelijk om de hoek een feestje en dan ga je er naartoe. Toen ik hier kwam, en toen was het in de 50er jaren... Iedere man had je geloof ik 10 of 20 vrouwen, want al die mannen die waren dood in de oorlog, weet je wel. Oh, en dat waren blanke meisjes? Blanke meisjes, ja. En die waren dol op kleurlingen. Oh, en dat was natuurlijk heel bijzonder. Ja. Nee, want in Suriname kon je natuurlijk helemaal niet aankomen aan een blank meisje. Nee, tuurlijk niet. Die Nederlandse meisjes waren vlotter. Dus ze versierden jou. Wat wel zo prettig is. Ja. En het ging ook zo. Die tijd, die hoeren van die tijd. Ze waren meestal dinsdag of woensdag. Hadden ze een vrijdag. Dus als ze een mooie avond willen hebben. Hop. En dan kan je ook wat... Of we gingen in de Kalverstraat, had je een cafeetje daar waar al die oude vrouwen... Niet oude vrouwen, maar vrouwen op leeftijd. Hun mannen die waren op zee, stuurman of kapitein. Dan gaan we daar koffie drinken en die oudjes versieren. Oh. Maar ja, we hadden geen geld, dus je moest... Als schaamde je je eigen, maar ja, je deed het wel. Schaamde je ervoor? Ja, een jongen met een heel grote vrouw die wil zoenen in een café, weet je nog. Dat deed je niet in die jaren. Je deed het maar heel stiekem of je deed het met zo'n kop. Ik was 16. Het is 48 jaar geleden. En toen had je een dancing op de Nieuwe Dijk. Liberty. Een Hollandse dancing. En daar speelde dus Suriname Teddy Korter. En er kwamen ook zwarte jongens, ja. Jij keek je ogen uit. Ja, helemaal. Maar die mensen konden zo prachtig dansen. Ik heb het heel gauw geleerd. En ik was een van de beste. Als ik in Casablanca aan het dansen was, en vooral Latijns-Amerikaanse dans, dan was ik, stal ik de show. Nee, het was streng verboden. Wist je vader het? Nee, Casablanca mocht ik niet komen. Liberty wisten ze wel, Casablanca niet. Toen kwam ik een keer thuis aan mijn moeder. Als jij naar Casablanca? Ik zei, nee hoor mam, natuurlijk niet. Ze zei, wat raar, iemand vertelt me dat de foto van jou in de etalage staat. Dat was zo. En die jongens vroegen waar ik werkte, wat ik deed. Ik werk op de Nieuwmarkt. En dan kwamen ze kijken. Nou, van de een kwam de ander. De ene naar de andere jongen bedoel je? Ja, kwamen hier binnen. En jij sleepte ze mee? Nou, ik nam mijn vriendje toen mee, waar ik mijn danspartner. Die nam weer zijn kennissen mee. Maar wat zei je vader toen? Nou, in het begin vond ik zwarte? het helemaal niet leuk. Nee, want ik kwam thuis. Ik zeg, pap, kijk even. Ik heb verkering. Oh, leuk meid. Ik zeg, ik heb een foto van hem. En toen liet ik die foto zien met hem erop. Toen zegt hij, nee toch? Ik zeg, ja. Dus je was stout meisje? Ik was een stout meisje. Waar is de tijd gebleven, man? 1950, 25 november. Toen kwam je weet de datum nog. Ja, 18 was ik. Ik kwam op het station aan en ik zeg, waar vind ik die zwartjes hier?
Toen zeggen ze, je moet rechtuit lopen op de Nieuwmarkt. Heb je een café die heet Cotton Club. Dus ben ik hier binnengekomen. Annie Smit zat achter de bar, zal ik nooit vergeten. Ik kwam binnen, iedereen kijken hoor, natuurlijk, want kerstvers uit de tropen. Doe de deur dicht koud, weet je wel. Dan zaten we allemaal naast de kachel daar. Nagaan november, viel sneeuw al in 1950. Een dikke pak sneeuw lag hier op de Nieuwmarkt, man. En het was zo koud. Ik had 4 sokken aan. Ik had geen winterkleren, dus 4, 5 hemden. Ik dacht bij mezelf, nee, laten ze me meteen weer naar Suriname sturen. Zo voelde ik me. Ik voelde me toch rot. Je zit te rillen op een kamertje. Maar echt een goede jas kon je niet kopen, want geen geld. Of we moesten het stelen van iemand. In de drukte van de kapstok. Oh ja. Ja, want we hadden geen geld om echt een goede jas te kopen. 1 paar schoenen met een gat erin. Vul ik steeds met kranten. Oh, tegen de regenwagen? Ja, maar dat was precies 5 minuten. Had ik weer natte voet. Maar dat is toch ook vervelend? Dat was toch ook niet echt leuk? Nee, zo, het was zo te moeten hosselen? hosselen, ja, maar ja. Maar we moesten overleven, weet je wel. Maar had je het nou prettig? Net wat ik u zei, we waren jong en we waren gek. Dus die vrouwen, omdat er zoveel vrouwen waren, we waren dol op vrouwen. Dus die camoufleerden, dus we vergaten die zulke dingen. Vertel eens, wat hadden die Surinaamse jongens eigenlijk? Wat Nederlandse jongens niet hadden. Konden dansen. Hollandse jongens konden toen ook niet dansen. Hadden een goede beweging in hun lijf. Ja. En deed je het ook met ze? Ja. Mijn eerste man was Teddy. Maar je deed het daarvoor ook al? Nee. Nee? Nee. Want het was natuurlijk ook niet Nou, ik gebruikelijk. waren meer dansvriendjes. En naar huis brengen en een zoentje geven. Even in het portiek staan. Dat hadden wij hier niet. Ik moest in de steeg staan. Nee, bovendien hier voor de deur. Ik Had kon je vader niet goed Nee, gevonden? want ik moest er 12 uur thuis zijn. Nou, dat was wel toen de tijd. En dat deed je ook? Ja. Ja. Je hield je wel aan de Ja, ik had een regels? strenge vader wat dat betreft. Maar je hield je wel aan de regels? Ja. En dan Dus dat was even naar huis brengen, een zoentje geven en was het over. En toen ik Teddy leerde kennen, zijn we ook heel gauw samen gaan wonen. Maar toen was ik onderhand 18 jaar. En dan zal ik nooit vergeten, dat ik wat een zwarte man. Dat was Teddy. Die was heel zwart. Hij is zwart hoor. Zwarte? Ja, nou ja, we zou niet zeggen cool hoor. Maar hij was niet lelijk zwart, maar zwart. Maar hij is echt zwart. Zwart is zwart, ja. En die man die deed dat zo goed met de trompet. Precies als Louis Armstrong met de trompet, met het zakdoekje. De gore stem. Was een hele charmante man. Kon je helemaal inpakken. Deed hij ook? Ja, dat deed hij ook. Hij was goed. Hij speelde wel vals, maar ja, daar let niemand op. Toen was het ook, ja. Ja. Een kamertje gewoon. Maar mocht dat wel? Nou ja, Er werd toch een beetje neergekeken misschien? ja, ach, dat weet ik eigenlijk niet meer zo, maar nee. Ja, ik was wel een negerhoor natuurlijk hier in de buurt. Een negerhoor. Een negerhoer? Ja. Zo noemden ze je? Ja. Dus de Hollandse berg. Ja, hier had je maar een handvol Suriname of kleurlingen. Ja, er waren natuurlijk niet zoveel. Waren niet veel. En ik kwam alleen maar in deze buurt. De mooiste tijd, man. Hoezo mooiste tijd? Omdat alles, ja kijk, nu is alles zo verschrikkelijk duur. Hè? Want een pilsje kost 20 cent. Een cola pilsje en een grote kost kwartje. Een borreltje kwartje. Ja, allemaal maar, Dus ja, dat is van die slecht. bedragen dat je dat, als je met een tientje de straat op komt, gooi je met misschien 6, 7 gulden terug. Ben je stom dronken. Ja, Hoe ben je eigenlijk zo rijk geworden? ik rijk. Op een gegeven moment was je natuurlijk wel ontzettend rijk. Nee, ik ben niet rijk geweest. Nee, nooit? Nee, ik ben nooit rijk geweest. Dat zeggen is ze mijn toch? manier van leven. Denken ze dat ik rijk was.
Maar je heette de godvader van de kop van de Zeedijk. Ja, maar ik geef alles uit. Ik geef alles uit, want Maar dan had je ook veel. je wist niet hoe lang het leven duurt. De Amerikaan zegt, live fast en die jong. En mijn vader die vond, want mijn vader die leefde toen nog, dus die zag het helemaal zitten hier dat ik met een blanke vrouw terug zou komen in Suriname. Had hij chiquer Dus gevonden? dat had hij chiquer gevonden. In die tijd was het zo in Suriname. Je weet, die dingen waren zo, die mensen zagen zo tegenop, vooral de oudere generatie. Dus dat zou een opzienbare zijn als George terug zou komen met een blanke vrouw. Alles wat blank is en vooral Nederland was superieur, weet je wel. Maar toen je hier kwam en toen zag je het leven. Met gewone mensen op straat. Gewone mensen, weet je wel. Toen ik dat zag, toen ik die blanken de straat zien vegen, toen dacht ik, oh jee zeg, ze werken hier ook. Dacht ik bij mezelf, ze vegen de straat, weet je wel. Toen was het een ommekeer in mijn leven meteen. Je zei je had 1000 bazen. Hoe kwam dat toch? Ging je steeds weg? Of? Ja, hij ging steeds weg. Maar waarom? Omdat hij me niet laat connecten. Kijk, je weet als je bij je baas komt, kijk, proeftijd van 2 maanden. Nou, dan krijg je de rostigste bandje wat er bestaat. En dan moet je maar doen. Dus je komt zeg maar bij werkspoor kom ik als bankwerker. Nou, aangenomen als bankwerker, nou, dan kom ik daar. Nou, sorry, ik ben wel aangenomen als bankwerker, maar op het ogenblik is het bezit. Even krullen vegen. Precies, krijg een kruiwagen met scheppen in een bezem, nou, je doet je best maar. En dan ging je weer weg. Nee, dan doe ik dat wel. Dan werk ik nou. Kost betaald en een paar cent over ze. Dag mensen. Ik heb het al gezien hier. Dan ga ik weg. Ja, Dat je zwart was. dat je zwart was. En hoe Hoe merk je dat? Ze wouden ons nooit aannemen. Die tijd zeiden ze, onze tempo is te laag. Zo, daarom Dus je moesten kan we... ook nooit echt carrière maken. Je kan niet eens baas worden of zo. Bas, nee, helemaal niet. Dus je bleef maar staan waar je was. Je kon niet echt chef Je kon worden. niet echt chef worden en dat soort dingen. Ja, ze zagen je altijd als iets doms. Maar dat moet toch pijn doen, tenslotte? Het is heel pijnlijk, ja. Want die dingen zijn dingen die ik ook nu nog meedraag. Al spuug je het niet naar buiten, want je hebt je zodanig aangepast. Dus bepaalde dingen zag je als, nou ja, ze wisten niet beter, weet je. En nu, dus, maar dat zijn dingen die ik allemaal heb meegemaakt. En dat doet zeer, heel erg goed. Dat doet heel erg zeer. Eigenlijk ben je er heel teleurgesteld over wat je allemaal hier had kunnen doen. Ja, ben ik ook. Toen nu niet meer. Toen wel. Dus echt teleurgesteld. En hoe ben je er overheen gekomen dan? Werken. En moet denken, nou, dat gebeurt mij niet. Ik moet zorgen dat ik op mijn beide benen kan staan. En dat is toch wel gelukt, Dat tenslotte. is nog gelukkig. Toen zei hij tegen mij, ik moet naar die discjockey gaan om te zeggen om bepaalde platen niet te draaien. En toen vroeg ik hem waarom. Hij zegt, anders wordt hier vol met negers, met die zwarte. Ik ben zo... Ik heb niks gezegd, maar ik was zo kwaad van binnen. En toen kwam hij bij mij. Hij zegt, ik moet je spreken. Ik zeg, ja, ik wil ook met je praten, maar laten wij boven in jouw kamer gaan. En toen zijn we boven gegaan en ik heb de deur op slot gezet. En ik heb hem op zijn sodemieter geslagen. Geslagen? Ja, ik heb hem zelfs zijn kaak kapot geslagen. Ik sloeg net als een bezetene. Het was zo erg. Het was zo erg. Ze moesten de deur openbreken om binnen te komen. En was het je laatste dag bij Lido? Jawel, ik heb zelf ontslag genomen. Er was maar 1 Surinaamse vrouw hier, toen ik hier kwam. Met de hazellip. Leentje. Was de enigste negerin die de woord speelde.
Die zat hier in de Koestraat. Die verdiende goud mee, maar dat was zo'n gezellige vrouw. Leuk, weet je wel. En toen ik hier kwam, tegenover die prijzen van vroeger en die prijzen van nu. De prijzen waren 3,50 gulden. Voor een wip. Voor een wip. Jawel. Maar altijd leuke hoedjes. Maar ik heb nooit geduld gehad om een pooier te worden of die zulke dingen. Want die tijd had je geen dealers en de enige was pooier zijn of werken. Of werkloos. Of werkeloos, ja. Gokken dus. Gokken, ja. Dus dat waren de 3 keuzes. 3 keuzes, ja. Thuis, pokeren, noem maar op. Alles. En dan zeg je, wil je erin naar die stoot? Die zegt tegen mij, Emil, ga mee naar Hilversum, want er was paardenkoers. En na de koers hebben ze de bovenkant gehuurd. En dan gaan ze gokken. Ik zeg, nou, ik heb geen geld, ik ga niet, man, ik heb er geen zin in. Hij zegt, nou, dan ga je met me mee, krijg je 10% van mijn winst. Ik zeg, nou, dat is wat anders, dan ga je met je mee. En hij won. Gaf hij me 3.500 gulden. Dat is hoop geld. Ja, dus ook aardig verdiend. Toen ging ik spelen met dat geld. En ik won 280.000 gulden. Op die ene avond. Op die ene avond. Wauw. Nee, tot die volgende dag hoor. Want dan huurden ze dat ding van 7 uur tot misschien 2 dagen. Ik had er nooit zoveel geld gezien, man. Ik kwam thuis. Ik zei tegen, vrouwtje, waar was je? Ik zeg, nou, geen paniek. Uit bed. Ik ga op het bed staan. Mijn hele zak vol met geld. Gooien. En toen begon ik verder te kopen op de Zeedijk. Dat heb je daarvan gekocht? Ik heb dat hele pand. Dus ik had 6, 8 en 10. En dan logeerden die Amerikaanse jongens allemaal. Waren jongens die, ja, aan de kop daar. En die waren jongens die in de militaire dienst waren. Zaten in Soesterberg of in Duitsland. Maar op de weekend dan kwamen ze en dan logeerden ze daar. Die meisjes, als die Amerikanen iemand vinden, dan blijft zo'n meisje 10 dagen met zo'n man totdat hij weggaat. Dus echt niet zo op een uur, weet je, pikpartijtje. Half uurtje, een uurtje, nee. Want in Amerika met een blanke vrouw omgaan, in die jaren kan je vergeten. Maar in Suriname ook natuurlijk. Maar toch hadden we bepaald die soort discriminatie die die Amerikanen hebben meegemaakt, kenden we niet. Het was een peeshotel, toch? Nee, het was niet bezig. Vastwonen. Ze mogen doen wat ze willen. Als vastwonen, dus als ik een kamer heb en ik vind een meisje op straat, dan neem ik het meisje mee. Oh ja, maar er zaten geen meiden? Nee. Waren vrouwen en mannen. Die allemaal een kamer huurden? Ja. En dan mag je vast wonen, ze wonen vast. Dus als het meisje nou alleen woont en die heeft een vriendje die neemt mee, dat is haar probleem. Mij zorgt niet, ik krijg 60 gulden voor jou maandag. Dus een keertje nam ik een van die jongens en zei, laten we naar een cotton club gaan. Dus hij kwam lopen en hij stapte voor de deur. En dan kwam ik binnen en hij zag die tent. Was leuk, de scene was leuk. Maar hij zegt, jezus jongen, in Chicago heb ik al over de Cotton Club gehoord. Ik dacht dat het een gigantische tent was. Hij vond het hartstikke klein. Het was in verhouding met Amerika is dit een keukentje. En dus toen kreeg ik opeens een hele beetje Amerikaanse zaak. Surinaams-Amerikaans. En ja, dat is... en dat ging goed? Dat was heel gezellig. Het swingde de pannen? Ja, echt. Het was dansen, was leuke muziek. Maar daar kwam ook weer een hoop Hollandse mensen op af. Het was een beetje een moderne café in die tijd. En wanneer kwam de marihuana binnen? Door de Amerikanen. En die Amerikanen, die kon je ook... Toen begonnen we het te verkopen voor hun $1 voor een sigaretje. Een jointje? Een jointje, ja. En ook nep? Nee, er was helemaal geen nep die tijd. En iedereen leefde gewoon eerlijk tegen elkaar. Die Afrikanen die op die Ghanese schreef voeren, die hebben dat hier gevoerd. In die bruine, kan je nog herinneren, die bruine papieren zak. Had zich zo'n klein handvast aan die zak. En daar komen ze in. En Faithful en Herder, die waren de 2 eerste die marijuana gingen verkopen, Lucifer dosis. In mijn tijd had je ook stiekem opium.
kochten wij die opium bij die... Je had Chinezen die naar loempia's verkochten, weet je wel. Maar tussendoor hadden ze ook stiekem een opium. Dus wij wisten... Hadden ze opium op zak? Ja. Bolletjes opium onderin? Plakjes, ja. 2,50 zo'n plak. En rookte je dat dan? We dronken het in koffie. Oh, je deed het gewoon in de koffie? Ja, dus ik kocht, laten we zeggen, als je een tientje had, dan kocht je 4 plakjes. Dan verkocht je het weer voor die blanke jongens, weet je wel, die opium verkocht voor een tientje per plakje. De Chinezen brachten opium, De zeker. Afrikanen brachten de Ja, Surinamers die begonnen te verkopen. Ja. Ja. En die pleiners kwamen het hier ook halen natuurlijk? Ja, nee, die kwamen toen hier ook, weet je. En eigenlijk, niemand wist wat het eigenlijk was. Zelfs de politie niet, want als je op straat liep met een stikkie, roken ze dat niet eens. Het exotische, het stiekem wietje roken, het opiumschuifje zuigen, concertgebouw. Jazz, al die dingen gewoon. Het was spannend en het mocht niet. 1973, ja, komen een paar Chinezen hier met heroïne. De Chinezen, de bedoeling van de Chinezen was, we gaan Europa veroveren, zonder wapen, ja. De Chinees kwam met de heroïne, maar hij kon de Hollanders niet benaderen, want hij spreekt de taal niet. Hij denkt, wat doe ik nou? Ik moet de zwarte inschakelen als tussenpersoon. Mijn broer die had mij al gezegd, George begint er niet aan. Hij zat erin en hij heeft me gezegd, George... Hij zat erin? Hij zat erin. Was hij dealer of zo? Zodanig. Wat gebeurt er nou? De Surinamers gaan gebruiken. In plaats van? In plaats van te verkopen. Lekker. Heel lekker gevoel. Dus ik gebruikte het ook af en toe. Toen kwam een vriend van mij, ken ik heel goed, Jantje Telting. Toen zei hij tegen mij, Tari, zie je dat ding die je rookt? Is de, hoe moet ik het uitleggen? Is de highest high. Als je high van dat bent, niks meer, die kan je zo high maken als dit, dus stop ermee. Oh, die waarschuwde je? Ja. Toen ben ik 2 dagen nog bezig mee geweest. Toen ik vrij had. Toen zei ik, oké, stop ermee, ik ben bijna gek van geworden. Oh, om af te kicken? Af te kicken, ja. De BMW 635 CSI. Hij zegt, De BMW, ja, had je? Ja, 635, de eerste die kwam. 635 CSI. Dit zeker? Ja, wit met... Hij zei tegen mij, ik het hier gaan verdienen. Even naar Stuttgart wat voor me brengen. Ik zei, nou is goed. Hebben ze op hem zitten wachten, kwam ik. We hebben dezelfde naam. Ben ik gearresteerd. Heb 13 maanden geduurd. Waar staat ze op je te wachten? In Stuttgart? Ja, dus ik kwam zo rekenrechts in een nest. In een politiefuik? Ja, ja. Zaten we z'n 20 op hem te wachten en ik kwam. En wat had je bij je? Ik had er 80 gram. 80 gram heroïne. We stonden ook heel slecht bekend toen de tijd. Want bijvoorbeeld Mike Jekker kwam ook hier naartoe. Mick Jagger? Ja, want die had gehoord, in de Kottenclub kan je doop krijgen. Dus toen moest ik die naam weghalen om weer gewoon een normaal café te krijgen. En toen heb ik het 5 jaar café Annie gegeten. Ik ben van de zwarte mensen gehouden, want ik praat uit ondervinding. De Chinezen, die zijn slecht geweest. Want die hebben de verstering hier gebracht met de witte boeien. En toen hebben ze de negers verslaafd gemaakt. Vandaar dat ze nu allemaal winkels hebben. En dat wordt nu overgeschoven op, zogenaamd op de negers. Maar hun hebben er zakken eraan verdiend. En nu maken ze hier de dienst uit. Al die Chinezen. Kijk, want dat hebben ze niet verdiend. Alles wat er hier gebeurt met een Chinese trommel, waren ze vroeger mee aan de bioscoop. Begrijp je? Maar zo zagen jullie op zondag uit? Ja, weekend. Waren we altijd heel netjes gekleed.
Dit is die beroemde foto, hè? Dit. Ja. Wie staan erop? Hier sta ik. Ja. Hier is Rocky. Hij heeft nu 2 benen kwijtgeraakt. Dus hij is nu invalide geworden. En deze is verbrand in de tunnel in Rotterdam. Hè? Ja. In de Maastunnel? In een ongeluk? Ja. Ongeluk, ja. Poef. Ze waren met z'n 4 of 5. Allemaal dood. En wie staan er nog meer op? Deze 2 zijn weer naar Aruba gegaan. Die woont nog hier, die is nog in het leven. Wie is dat? Sambo, kleine Sambo. Aha, komt hij ook hier wel eens? Ik weet het niet, maar ik zie meestal in Oost. 1950. Leeftijd. Waar is de tijd gebleven, man? 1950, 25 november. Ben je dood in Amsterdam? Ik denk van wel, ik hoop het niet, want ik wil doodgaan in Suriname, maar ik zie het al dat ik hier dood ga gaan. Want ieder jaar zeg ik, ja, ik ga weg, ik wil weg, maar als het op aankomt, kan het niet. Hoe lang ga je nog door met het café? Ik zeg al 3 jaar dat ik wil stoppen. En, Volgend jaar? Elk jaar zeg je ieder jaar opnieuw? zeg ik neem nog 1 jaar. Ja. Maar het is een beetje moeilijk. Ik werk dus in het geheel al 48 jaar hier. En dan is het een beetje moeilijk om Ja, maar het wordt heel saai als je thuis gaat zitten natuurlijk. 7 dagen thuis zitten. La-da-da-dee-da-da-dee-da-dee.